21e zondag door het jaar. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. In die tijd kwam Jezus in de streek van Caesarea van Filippus en hij stelde zijn leerlingen deze vraag. Wie is volgens de opvatting van de mensen de mensenzoon? Zij antwoordden, sommigen zeggen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een van de profeten. Maar gij, sprak hij tot hen, wie zegt gij dat ik ben? Simon Petrus antwoordde, gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus hernam, zalig zijt gij Simon, zoon van Jona, want niet vlees en bloed hebben u dit geopenbaard, maar mijn Vader, die in de hemel is. Mijn beurt zeg ik u, gij zijt Petrus, en op deze steenrots zal ik mijn kerk bouwen, en de poorten der hel zullen haar niet overweldigen. Ik zal u de sleutels geven van het rijk der hemelen, en wat gij zult binden op aarde, zal ook in de hemel gebonden zijn. En wat gij zult ontbinden op aarde, zal ook in de hemel ontbonden zijn. Daarop verbood hij zijn leerlingen nadrukkelijk iemand te zeggen dat hij de Christus was. Woord van de Heer. Wij danken God. Waterbronnen zijn altijd heilige plekken geweest in de geschiedenis voor alle mensen. Want in een bron komen 4 elementen samen, waaruit men vroeger in de filosofie ook dacht dat de wereld was opgebouwd. Het water dat uit de aarde kwam, ontmoet de lucht en het licht van de zon. Eigenlijk komt daar de hele schepping van God samen en schenkt ook leven en vruchtbaarheid. Bronnen worden ook toegewijd aan heiligen, ook in onze omgeving. De Servaasbron, 4 mijl vlakbij de Willibrordusput. Gebruiken die de Germanen weer overnamen van de Kelten en christenen weer van hun. Ze bouwden vaak een heilig huisje bij een bron. In Israël ligt ergens aan de zijflank van het Hermongebergte een van de bronnen van de rivier de Jordaan. Maar die plek ligt heel ver weg van de hoofdstad Jeruzalem. Andere mensen hebben daar vroeger een haven bij gebouwd. En van daaruit waren ze naar alle uithoeken van de wereld van toen gegaan met hun spulletjes. Zij waren ook de eerste die de taal op schrift hebben gesteld met een alfabet, waardoor wij nu de Bijbel zelf kunnen lezen of horen. En ook andere machten en krachten hebben zich daar samengebracht. En Herodes de Grote bouwde op die plek een tempel voor keizer Augustus. En zijn zoon Filippus, we hebben het gehoord, Caesarea van Filippus, maakte er in die tijd een moderne handelsstad van, die hij naar de keizer Caesarea noemde. De Romeinse keizer verzamelde er zijn legers om ook een opstand tegen te houden. En de evangelist van vandaag, Mattheüs, had het tot zijn ontzetting nog maar kort geleden dat meegemaakt. Caesarea van Filippus is dus eigenlijk de bron van de Jordaan die wij kennen, de oorsprong van de doop en alle vruchtbaarheid in het land Israël. Ook waar Jezus door Johannes gedoopt is. En eigenlijk zagen de Joodse mensen dat daardoor als een soort wortel. En Jezus is na de dood van Johannes de Doper op dit moment in het evangelie op de vlucht door de ruzie met de Farizeeën en ook andere tegenstanders. En zo komt Jezus eigenlijk verdreven aan de grens van het land. Hij komt bij de bron wel van de Jordaan en ook de haven naar de nieuwe wereld, naar de Middellandse Zee. Caesarea van Filippus zijn 2 kleine woorden, maar heel belangrijk voor het begrijpen van het evangelie vandaag. Want van daaruit begint hij weer de reis terug naar de hoofdstad Jeruzalem. Het Pasen. En hier en op dat moment in zijn missiereis vraagt hij aan de anderen, wie zeggen jullie dat ik ben?
Hij is zo ver mogelijk weg van de tempel, maar hij gaat nu terug voor de laatste keer naar de hoofdstad en het Pasen van Jeruzalem. Hij is eigenlijk op dat moment verder weg van het huis van God, de tempel, dan ooit in zijn leven. Maar hij is wel bij de bron van de Jordaan. En dat is ook de bronvraag vandaag voor deze zondag. Wie zeggen de mensen, vraagt Jezus dat ik ben. En wie zegt u? Wie zeg jij dat ik ben? En Petrus, de rots, die later ook een reis gemaakt heeft en in Rome terechtgekomen is, die zegt, u bent de Zoon van de levende God. Mogen wij dat ook op deze zondag met hen belijden. Amen.